De mislukte aanslag op onderwereldkoning Cor van Hout in 1996 is door camera's van de Amsterdamse politie vastgelegd. 14 jaar lang had justitie de beelden in bezit, maar maakte ze niet openbaar. Door nieuwe technieken is de film nu zo bewerkt dat het gezicht van de dader duidelijk herkenbaar is. De Telegraaf zette de film vandaag op haar site. Op de beelden is te zien hoe een man met getrokken pistool naar de auto van Hout in de Deurloosstraat loopt. Hij vuurt 3 kogels af op de Heineken-ontvoerder en op zijn vrouw en kind. De vrouw van Hout sleept haar zoontje uit de auto en maakt zich uit de voeten. Even later stapt ook Cor van Hout zelf uit de auto. Hij loopt duidelijk gedesoriënteerd door de straat. Hij raakte bij de aanslag levensgevaarlijk gewond. Door nieuwe technieken is het gezicht van de vermoedelijke schutter nu duidelijk te zien. Het is de Servische huurmoordenaar Miroslav Protić die een jaar geleden door de politie achter de tralies werd gezet. 7 jaar later, in 2003, lukt een volgende aanslag op Cor van Hout wel. Hier in Amstelveen wordt hij geliquideerd. Nog steeds heeft het Openbaar Ministerie die liquidatie in onderzoek. Maar Cor van Hout, de ongekroonde koning van de onderwereld, had veel vijanden. En of de dader van de mislukte aanslag uit 1996 ook de uiteindelijke moordenaar van Hout is, dat heeft het Openbaar Ministerie nu nog steeds niet helder. Toen van Hout werd geliquideerd, deden meerdere theorieën de ronde. Zo zou Willem Holleder, oud-compaan van Cor van Hout, achter de moord zitten. Maar ook de Joegoslavische maffia was in beeld als opdrachtgever. Protić, die op de beelden uit 1996 te zien is, zou heel goed door de Joegoslavische onderwereld kunnen zijn ingehuurd. Maar of de politiebeelden daadwerkelijk een nieuw licht werpen op de moord, is onbekend. Het Openbaar Ministerie weigert ieder commentaar.